is de avond voorbij. Dan heeft hij dat gesprek gehad en dan zegt hij: Tess, wat gaan we doen? We gaan naar de Ziggo Dome. Ik zeg, dat geloof ik niet. Ik geloofde het ook echt niet. Ik zeg, ik ga die man eerst wel even googlen. En dan ga ik eens even kijken wie die is. En dan, weet je, 's avonds in de kroeg met een paar biertjes worden er wel meer dingen gezegd. Dat weten wij inmiddels heel goed. Als je een kroeg hebt, dan maak je dat vaker mee. Ik zeg, laat hem maar mailen. En als hij zelf contact opneemt, dan is het vast echt. En de volgende dag, ik had hem even gegoogeld en hij was wie hij was. En de volgende dag toen we eigenlijk zelf dachten van, nou weet je, we gooien er 1 mailtje tegenaan. En als er niet op gereageerd wordt, is het ook klaar. En toen had hij zelf al gemaild. Ja. Dus toen was het wel ineens zo van, hey, dit is wel serious. Ook al werd het beklonken om 1:01 s'nachts. Dan staat die datum. Ja, en dan heb je een groot podium tot je beschikking. Een hele grote zaal. Nou, die gaat volkomen. Maar wat ga je dan doen om al die mensen het gewoon een leuke avond te brengen? Veel te Schelling, uiteraard. Want het is natuurlijk toch, hoe je het ook went of keert, wij zijn wel onlosmakelijk verbonden met het eiland natuurlijk. Dus dat blijft en dat is ook hartstikke leuk. Dat gaan we ook zeker heel veel etaleren natuurlijk, dat eiland. Dus het eiland is heel nadrukkelijk aanwezig. Buiten die 1000 Terschellingers die meegaan. Want dat is natuurlijk ook op zich een hele happening. Gaan we gewoon heel veel Terschelling laten zien. Maar alleen, het heeft in Ziggo niet zoveel zin om fysiek dingen te doen. Want als zet je er een Arriva-bus neer, dan zie je hem nog niet, bij wijze van spreken, zo groot is dat. Dus het is heel veel met graphics en met video en allerlei gekke dingen. Effecten. Wat we graag willen is de wat ruigere, stoerdere kant van de Schelling laten zien. Dus het gaat goed. Het nautische gedeelte, zeg maar. Het gaat goed stormen en zeerovers en gekkigheid willen we daar wel een beetje gaan showen.